saloon. Kan je lachen voor je poen. Kogels vliegen in het rond, lijken op de grond. Pijltjes met wat slangengif schieten door je middenrif. Iedereen die geeft de geest, jongens wat een feest. In de danstent van het tranendal geeft Mary vanavond weer een bal. Indianen brengen drankjes rond en niemand blijft daarbij gezond. Bij Marie in de saloon kan je eten voor je poen. Gauw gemaal met mokka-ijs, kinderen halve prijs. Het is een heerlijk eetfestijn, blauwe bonen, extra fijn. Niemand staat na tafel op, jongens wat een strop. Iedere cowboy heeft zijn groot of klein, weet hoe laat hij bij Marie moet zijn. Eenmaal kwam er een te laat en nog, nou leeft het arme stakker nog.